In mei 2023 ruilde ik mijn Ford Focus Mk2 RS in voor een BMW M140i. De laatste achterwiel aangedreven BMW 1-serie met 6-cilinder turbomotor in de neus. Standaard 340 pk en onder andere een adaptief onderstel. Maar standaard, dat is hij niet lang geweest. Minder dan een week na aanschaf gingen we aan de slag met de eerste upgrades. Montage van een in hoogte en hardheid verstelbaar KW variant 3 onderstel, een origineel BMW M Performance Limited slip differentieel en een Zaero bodykit waren de eerste aanpassingen om van mijn BMW M140i een BMW M1 te maken. Zoals sommigen van jullie misschien weten, is M de motorsportdivisie van BMW. Toch is er van deze generatie 1-serie nooit een echt M-model geweest. De zogenaamde M1 bestaat niet en hebben ze om wat voor reden dan ook bij BMW nooit gemaakt. En dit project had ten doel om de ultieme M1 te maken zoals ik had gewild dat BMW het gedaan zou hebben. Een auto die praktisch is in het dagelijks gebruik, maar tegelijkertijd in staat tot hele bijzondere prestaties. Na montage van de eerste rij upgrades was het tijd voor een meet- en testsessie op de rollenbank om te kijken of de 140 zijn originele vermogen nog had. En dat viel niets tegen. Hij leverde ruimschoots wat BMW belooft. Maar 340 pk en 526 Nm, wat al iets boven de originele specificaties is, dat was voor mij niet genoeg. De eerste motorische upgrades waren montage van een Wagner Tuning downpipe met 200 cells sportkatalysator en een Eventuri carbon luchtinsulatiesysteem. Daarbij hebben we er direct voor gekozen om het originele roetfilter te verwijderen en uit te programmeren. De uitlaat middensectie waar het roetfilter in zat, hebben we in eerste instantie vervangen door een exemplaar van Scorpion. Maar daarvan was de pasvorm en kwaliteit zo slecht dat die er ook direct weer onderuit is gehaald. Dat demonteren van die Scorpion middensectie deden we ook omdat het veel en veel te luid was. Er was werkelijk niet met de auto te rijden op die manier.
Na dat in- en uitlaatsysteem naar mijn wens waren, hebben we de auto weer op de rollenbank gezet om te kijken hoeveel vermogen deze zou leveren met de originele motor zonder tune, maar met geoptimaliseerd in- en uitlaatsysteem. En die resultaten logen er niet om. We hebben ook meteen de snelheidsbegrenzer verwijderd om te kijken hoe hard de auto daadwerkelijk zou kunnen. En dat bleek 276 km per uur te zijn. Let op, dit was nog zonder motortuning. In aflevering 4 pakten we het interieur van de auto aan en heb ik een hele berg aan originele BMW en performance interieurdelen gemonteerd, gecombineerd met het stuur van een BMW M2 en een M1 en M2 knop in het stuurwiel, die ook daadwerkelijk functioneel zijn, om zo tussen de verschillende rijmodi van de auto te kunnen schakelen tijdens het rijden zonder je handen van het stuur af te halen. Naast aanpakken van het interieur hebben we destijds onder de motorkap ook een carbon wiegers veerpootbrug geplaatst. Niet zozeer omdat dit de auto veel stijver zou maken, want dat verschil merk je in de praktijk niet, maar vooral omdat het er heel erg goed uitziet. Samen met de carbon en Alcantara interieurdelen was de auto nu optisch voor mij helemaal af. Hij is niet alleen mooi als je erop afloopt, maar ook mooi als je erin gaat zitten. En dat is toch wat je voor het meeste ziet als je met de auto rijdt. En daarom voor mij dus zeer belangrijk. Maar daarmee was het nog niet klaar in deze aflevering. De laatste stap was verstevigen van de achterwielophanging met Powerflex insets. In aflevering 5 was het tijd om met de zogenaamde chassis performance aan de gang te gaan, waaronder draagarmen en onder andere remmen vallen. Ik heb gekozen voor een set EBC Yellow Stuff remblokken en montage van Goodrich staal omvlochten remslangen. Daarnaast hebben we een set BMW M3 draagarmen met speciaal daarvoor gemaakte maatwerk pasbussen gemonteerd en een verstevigingsbrace bij BMW uit te schappen, bedoeld om de achterkant van de auto meer stijfheid te geven. Na de remmen hebben we een set BMW M3 draagarmen gemonteerd aan de voorzijde van de auto en ook direct de spoorstangen vervangen. Die moeten we namelijk kunnen verstellen om de auto uit te lijnen, maar helaas waren ze na 5 jaar al vastgeroest. Aan de achterkant van de auto hebben we een verstevigingsbrace gemonteerd die rechtstreeks bij BMW uit te schappen komt, maar vanuit de fabriek niet onder mijn specifieke auto gemonteerd was. Maar nu dus wel. Helaas ging, zoals wel vaker bij het tunen en aanpassen van auto's, niet alles meteen goed. De aangepaste wielgeometrie op de vooras leidde ertoe dat, in combinatie met de verlaging van de auto, de banden soms aanliepen. Dus heb ik ervoor gekozen om direct een andere set banden te monteren en testen. Namelijk de Michelin Pilot Sport 5. In aflevering 6 was het dan eindelijk zover. We gingen de auto voorbereiden op tunen en ook daadwerkelijk tunen. Of althans, opnieuw tunen.
Oh ja, en we gingen de frontlip repareren. We zijn gestart met het aanpakken van de koeling door een Wagner Tuning Performance Intercooler Cooler te monteren. De 140 heeft een zogenaamde lucht-water intercooler met een aparte koeler voor dat koudwatersysteem in de voorbumper. En die hebben we vervangen voor een high-performance exemplaar van Wagner Tuning. De volgende in lijn was de hoge druk brandstofpomp, waarvan we inmiddels hebben vastgesteld dat die bij tuning eigenlijk onvoldoende brandstof levert om het maximale koppel uit de motor te onttrekken. Vrij kort nadat ik de auto heb aangeschaft, heb ik deze getuned met MHD, een populaire software tool voor het tunen van BMW's. Echter waren we niet helemaal tevreden over die tune. Naar onze mening liep de auto op een te arm brandstofmengsel en werd er risico genomen met temperatuurmanagement. Dus die tune hebben we er ook weer van afgehaald. In voorbereiding op de finale rollenbank tune en omdat ik de auto in goede conditie wil houden, hebben we ook de olie van de automatische transmissie en de motor ververst. En hoewel dit wat aan de vroege kant was, wilde ik het toch graag gefixt hebben, zodat dat ook maar gewoon op orde is en daar in ieder geval geen problemen door konden ontstaan. De frontsplitter op de voorbumper hebben we uiteindelijk niet meer teruggeplaatst. Toen was het tijd om de auto weer op de rollenbank te zetten. Samen met onze tuningpartner Digicar hebben we de auto op afstand op straat een eerste basistune gegeven. En vervolgens hebben we de auto bij Digicar gebracht voor een finale tuning van de auto in zijn huidige setup. En het resultaat daarvan, dat mag er zijn. De auto heeft maar liefst 450 pk en 660 Nm. Nu was het tijd om de topsnelheid te gaan meten. En dat hebben we natuurlijk niet in Nederland gedaan, maar bij onze oosterburen. Tijdens die testsessie in Duitsland, wat eigenlijk ook een soort kleine plezierige roadtrip moest zijn, hebben we er het beste van gemaakt door onder andere in de omgeving van de Nürburgring prachtige weggetjes met haarspelbochten op te zoeken. De ring zelf zijn we niet op geweest, want dat is niet waar ik de auto voor gemaakt heb en onder andere de remmen waren daar zeker niet voor geschikt. Dit was ook het moment waarop ik de remmen kapot reed tijdens een van de pogingen om het daadwerkelijke potentieel van mijn M1 te testen. En hier zie je waar we uiteindelijk op uitkwamen met de topsnelheid. Al met al was het een hele bijzondere en vooral ook leerzame reis om een standaard al goede en hele dikke BMW M140i om te bouwen tot mijn visie van de BMW M1. De auto die BMW nooit gebouwd heeft en ik wel wilde hebben. En de eerlijkheid gebiedt me te zeggen, eigenlijk is zo'n auto nooit af. En in de tussentijd hebben we er zoveel meer aan gedaan dan vandaag op deze video te zien is. Ik denk niet dat het te vangen is in tientallen uren, maar het zullen er ook geen honderden zijn, maar zeker meer dan 100. En geen duizenden, maar tienduizenden euro's aan onderdelen heeft het gekost om te leren wat we nu over dit platform weten. En die kennis, die nemen we natuurlijk weer mee naar het volgende project.